De cijfers liegen er net om. 15% van de Frieske heiden en memmen smookt. Dus wordt het tijd om de nieuwe generatie zonder sigaret opgroeien te laten. In 2022 willen we graag dat er geen BM'en binnen die in hun omgeving dat er rookt wordt. Dat ze geen sigaretten meer lezen zullen in een winkel. Dat er bij de sportverenigingen net meer rookt wordt. Op school net meer. Dat willen we heel graag dat de BN die dan binnen worden rookvrij opgroeien kunnen. Het Frieske project van een smokevrije generatie had als doel om plakken dat BN vaak komen smokevrij te matchen. Zo wordt er op een soort sportvereniging en squallen geregeld een sigaretje op stutsen. Maar daar nou een verbod op komen? Nou, verbod is wel heel viergeend. Het is best wel rookvrije terreinen. Dus daar mag er net rookt worden. Maar we willen ook heel graag dat BN rookvrij naar hun sport in kunnen. Dat ze net een rookgedien hoeven om op squallen of op een sport te komen. De GGD weet dat de verliering grut is. Alle dagen beginnen in Nederland 100 BN onder de 18 te roken. De helft daarvan raakt verslaafd. Een smokevrije generatie is een hele tour. Wij gaan ervoor, we hopen het. En het is dus droom. Nou ja, en droom die mag je wel eens een beetje net helemaal realistisch wezen. Maar nou, wij hopen wel dat het een droom is die uitkomt.